Hola! Zal ik het draaischema even doornemen, Kas? Om mee te gaan met 2 studenten en samen met Roel is dat ook. Voor het Bosboemelproject. Ja, we wilden hier omhoog en dan kom je daar op de piepert uit. Ik hoop dat het niet de hele tijd gaat regenen. Ja. Gaan we er nog vanuit van niet? Beetje nat geworden. Jij hebt een klein oerkniep. Ja, dat heb ik wel. Ja, nee, we waren naar hommels op zoek, maar die vliegt er niet. Hommels? Even je regenjas uitkleden als je wil. Het is gewoon een spons. Zij zijn droog gebleven. Hoe zijn zij droog? Hallo. Niet te lang blijven staan, hè, jongens. We gaan wel een kwartier met stil. Ja, dat is goed. Ja. Dankjewel. Ja, dan gaan we nog een keer proberen. Ja. Oh, het is beter weer. Ja. Oh, zo voel ik me nu. Alrighty. Nee, hebben we dat zo gelopen. Gaat hij maar door. Al die hogen. En we moeten heel erg goed opletten. Dan moeten we echt even, ik ga daar ook nog even met jullie het team over bellen, want het is wel heel steil. Dus we moeten goed op elkaar letten, denk ik. Het is wel eventjes spannend. Kijk later pas als het in de kamer is. Oh, je moet linksaf trouwens. Ja, we gaan eventjes Kas opzoeken. Kas! Hoe moeten wij? Hoe komen we boven? Hier omhoog. Ja. Wat hebben jullie ook gedaan? En dat is ook waar we moeten zijn voor de spinnen, toch? Ja. De brandmeester hier. Ja. Brandnetel. Ja, val niet. Nee. Intens, hè? Ja? Ja. Oké, wie wil er een flesje water? Dat biertje was wel lekker geweest. Ja. Terug. Vond je het leuk filmpje? Druk even op duimpje. Like ons kanaal en druk op het belletje. Dan krijg je een signaal als er weer een nieuw filmpje online staat. Dag! Ja, en dat was hem, toch?